zeg maar, hoe wil ze daarvoor hebben? Dat een nummer maken via kunstmatige intelligentie kinderlijk eenvoudig is, laat tekstschrijver Bas Keltjens ons zien. Ja, als ze de 10 jaar geleden heeft verteld, hij neemt zich geluid. En nu is het eigenlijk al een beetje ingeburgerd. Dus, Al jaren is Bas Keltjens een succesvol liedjeschrijver die we kennen van deze carnavalskrakers. Kampioenen van de nacht. Het ganse land leek al te slopen, maar hier Limburg is nog open. Goede feesten, goede volgas alles geven. Vastelovensnummers waar soms maanden aan gewerkt is. Het langste doorgaan voor het thema verzinnen. Dat kan ze in een tijd uitdrukken, maar soms zeg je wat 2-3 maanden te harnessen tot ik het heb gevangen. Helemaal nieuw is het idee niet. Zo stuurden carnavalsartiesten Bram en Ruud al in 2019 een liedje naar het LVK dat door kunstmatige intelligentie werd gemaakt. En de vraag is of we dat steeds meer gaan krijgen. Het mooie aan het Vastelovensliedje is dat een heel goed liedje heet ook een hecht. AI kan ontzaglijk veel, maar heet geen hecht. Liedjes met een hart worden dit weekend beoordeeld. Hier krijgen de juryleden van het LVK meer dan 180 liedjes te horen. Ja, en ga er maar aan staan of een liedje echt geschreven is of stiekem toch door AI. Op het moment dat wij zoiets vermoeden, dan schrijven we het gewoon bij de opmerkingen erbij. En dan is het aan de hoofdjury natuurlijk ook om de verdere toetsing te bekijken. Is het al gebeurd? We hebben er één vanmorgen gehoord waarvan we zeiden van die mag best eens in de toetsing komen. Het is wel grappig dat heel veel nummers dat AI als onderwerp van het nummer hebben uitgekozen. Dat hebben we wel meerdere keren al teruggezien vandaag. Ja. Hoort u het of niet als er zoiets gebeurt? Mijn oor is daar niet op getraind. Eén ding van Vastelovens is heel duidelijk, dat is het vieren pas goed kunt vieren als je zich niet te druk maakt over de toekomst. Terug naar tekstschrijver Bas Keltjens, die graag experimenteert met AI, maar toch liever zelf zijn teksten bedenkt. Ja, ik vind het toch even gewoon een kick om het echt zelf te verzinnen en het echt in eigen gevoel en die eigen ervaring erin te leggen. Het LVK past voorlopig niet de reglementen aan en het loopt ook nog niet zo'n vaart met kunstmatige intelligentie. Al ben ik toch benieuwd naar onze carnavalskraker door AI. L1 is hier, we drinken bier en we hebben veel plezier. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat staat L1 paraat. Kan ik hiermee naar de zoekpool, denk je? Ja, dan zeggen we aan het plaat doen.